Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Youths, een repetitie van de vaststelling Alice voor altijd. Mij, het Drachter Lyceum Theater en het Fries Symfonieorkest. Come on, Alice, we want to do this dance with you. Ja, wat een mooi begin hier van deze aflevering van Noorderwind. En het komen door, ze nog volle meer van het orkest wat hier achter me zit. En dat is het Fries Symfonieorkest. Jou, hem zelf even een applaus. Er is een reden om ze Juwert uit te nodigen, want ze ben hier eigenlijk net alleen. Zij werken hier together met het Drachter Lyceum en dan de theaterafdeling om een prachtige vaststelling. Die zal opgevierd worden in januari. Toen wij zoiets van, kennen we daar wat mee als Noorderwind? Ja, kom je maar. En nog maar een mooie repetitie hier. We krijgen straks nog een aantal scènes die ze spelen zullen, maar natuurlijk ook een aantal stukken die terug het orkest spelen worden zullen. Ja, ik moet zeggen, ik heb hele mooie posters hier van Alice voor altijd. En hij besteedt de dirigent van het Fries Symfonieorkest. Gerard Drijvers, mooi dat je er bent in ieder geval. Ja, voor maar even naar die vaststelling. Wat voor vaststelling is het eigenlijk? Het gaat over Alice in Wonderland en het gaat over Alice altijd, voor altijd. En het verhaal is eigenlijk naar de tegenwoordige tijd getrokken. Waar alle uitdagingen van deze tijd voor jongeren, maar voor mensen überhaupt, in verwerkt zijn. En wij begeleiden dat met muziek. Dus het is echt een totaalvoorstelling wat dat betreft.
Ik ben net zo van de hokjes, maar zit dit wat in een musical sfeer toch een beetje vleugje klassiek van alles wat? Het is een beetje van alles wat. Ik zou zeggen muziektheatervoorstelling. Niet echt musical, niet echt opera, niet echt welk hokje je dan ook kan bedenken. Het is een muziektheatervoorstelling waarin allerlei invloeden, moderne muziek, maar ook hele klassieke muziek in verwerkt zijn. Het ben besteed een stuk, maar hij moet nog bot vertimmeren, zeg maar, helemaal verbouwen, matten. Ik heb ook nog wat dingen moeten verbouwen, ja. Dus een aantal muziekstukken heb ik gearrangeerd hiervoor. En dan kom je ook, als je met de regisseur werkt, dan moeten dingen ingekort worden, dan moeten dingen anders. Dus daar zijn alle aanpassingen zijn daarvoor gedaan om zeg maar toneel en muziek daadwerkelijk één geheel te laten zijn. Nou ja, Daryl Sprutsen. Ik bedoel, je moet het eerst met het orkest goed instuderen. Dan moet de zanger nog bij. Ja. Nogal een klus liep het mij. Ja, zang en dans. Ja. En dus dat is inderdaad... nou heb ik met de dans heb ik niet zoveel te maken, want dat doet Mechtelt. Die doet dans instuderen. Maar ik heb inderdaad te maken met de muziek, met het orkest. En met het koor, als dat bij het orkest komt... om mee te repeteren, dan heb ik daar ook mee van te maken. Maar dat is ingestudeerd door een van de docenten van het Drachtster Lyceum. Ja, het is natuurlijk een keer met z'n squallen. Dus het is nogal wat georganiseerd, lijkt het mij. Want het spelen al hier op tijd en regelmatig bij elkaar krijgen. Ja, en een beetje de sfeer goed houden. En dat mensen een beetje op tijd op de plek zitten waar ze zitten. Ja, je mag een beetje streng worden. En soms ben je net een schoolmeester. En dat heb ik nou net niet willen worden vroeger. Nee. Dus, maar goed, maar dat gaat goed. En zijn erg... orkest is in ieder geval erg bereidwillig en dat is fijn. Daar hebben we geen last van. Heb je dit vaker in met het orkest op deze manier? Nee, op deze manier niet. Wel echt klassieke werken. In 2013, 2012 bijvoorbeeld hebben de Music Makers gedaan van Elgar. 2012 moet dat geweest zijn. 50-jarig jubileum, dus dat is dan echt een klassiek werk met koor. Maar dat alles bij elkaar komt, dus zeg maar een totaalvoorstelling met alle disciplines die je in de podiumkunsten hebt, dat hebben wij nog niet eerder gedaan. Als je bereid bent, dan kun je er dus heen, want het zal opgevierd worden op zaterdag en snijn, 20 en 21 januari, in de Grote Sporthal overigens. Wij hebben de repetitie en dan krijg je nog weer een stuk mee van natuurlijk het Fries Symfonieorkest. Hier live in Noorderwien. Lik aan je vingers, lekker
Piekenvel, hier in de Noorderwind-studio. Ik hoop bij jou thuis in ieder geval. Het is wel een bijzondere aflevering, maar natuurlijk compleet orkest. Jongeressen, koren erbij. En we krijgen straks ook nog een aantal impressies in ieder geval wat ze ondoors en theater doen. Maar ja, het orkest op zichzelf bestaat al een hele tijd. Hoe lang zit jou er al bij? Sinds 2020, vlak voor de corona, kwam ik erbij. Wat wie de rondleiding eigenlijk? Dacht je van, nou, ik wil wel eens even meedoen? Ja, ik was hier in Friesland komen wonen en ik zag dit orkest een keer spelen. En toen dacht ik gelijk, oh, dat is echt mijn orkest. Dus toen heb ik me weer aangemeld. Is dit een pittig stuk om te doen of juist net? Sommige delen zijn echt pittig. Het laatste stuk wat we net hebben gedaan, dat is echt heel erg snel. En daar hebben we allemaal wel moeite mee. En verder is het gewoon een coördinatie met ook de zangers. En dat maakt het ook wat lastiger. Hield het ook voor jou? Ja, inderdaad. Ik zit er nog maar kort bij. Dus het is veel concentratie, maar heel erg leuk om te doen. En goed studeren dus. Ja, Ik heb toch wel wat tijd in zitten, denk ik. Hè? ja, maar ik besteed graag mijn tijd aan muziek. Dus dat is geen verloren tijd. Dat is denk ik mooi. Ik kan nog even naar de boervrouw. Hoe lang zit jou er al bij? Oei, vanaf 2016. Mijn plezier, denk ik. Ja, zeker. Hartstikke leuk. Je denkt net alleen om muziek. Ik meisje al wat dwaan, het sociale, denk ik. Ja, het verenigingsleven heeft dat ook in zich. Hè? Dat je ook een beetje om elkaar bekommert. En wat ook heel leuk is, is dat je in zo'n orkest echt vooruit gaat. Dus je ontwikkelt je. Omdat je een dirigent hebt die jou ook leert kennen. En je leert elkaar kennen. En dat is gewoon hartstikke leuk. Op een gegeven moment ga je ook dingen samen doen en zo. Ja, leuk toch? Ja. Zeg jij dat? Hield het voor jou, Exa? Ja, ik zit er een aantal jaren bij en ik vind het echt een superleuk orkest om in te spelen. Ja, de sfeer dus. De sfeer en zeker, en wat onze dirigent die maakt altijd geweldige arrangementen. En de verscheidenheid in muziek wat we spelen, dat maakt het ook heel erg leuk. Dus elk concert is gewoon anders. Wel een beetje streng volgens mij, hè, die dirigent. Nou, dat valt best mee. Ja, hè? Jawel, dat valt best mee. Nou ja, het is ook een heel orkest. Je moet als dirigent ook duidelijk zijn, want wij moeten wel allemaal op hetzelfde moment goed spelen natuurlijk. Wat is jouw favoriete stuk? Nou, van het laatste jaar vind ik Symfonie 104 van Haydn echt geweldig. En we hebben volgend jaar nog een herkansing, dan gaan we hem nog een keertje spelen. Ja. Ik ben blij dat ze er hier binnen. Het Fries Symfonieorkest, ja, iedereen had zijn smaak. En ik vind dit prachtig. Dan ben ik heel blij dat ik zo kan ik in live in Noorderwind. Welkom in Wonderland en kijk eens naar de tijd. Maar jij komt nooit te laat, maakt niet uit waar vandaan. Je zal hier heel mooi staan, we zijn niet bij de tijd. We zijn het paadje kwijt, schaam je je maar niet Het laat mij volledig koud, ook al heb ik het benauwd. Van die rare types hier hoor ik hier wel thuis. Of ben jij misschien wel net zo gek als dat die kat hier zegt? Gekker dan een hazemaar, je hebt niet eens een staart. Geef er dan een wagen Zonder wielen, idiote gekken en de wielen. Is er iemand hier die nog normaal is? En die mij vertelt wat het verhaal is? Zoekt ze een betekenis, denkt ze soms dat ze iets mist. Allemaal luchtledigheid. Nu raak ik het kwijt. Zag je net dat babytje knorrend in haar armen liggen? Het kwam uit een nestje wiggen en nu is het kwijt. Wacht eens even, kan dit soms een droom zijn? Dat we als ik wakker word gewoon zijn. We denken niet zoveel, we doen dat voelen. Maar wat is hiervan nu dan de bedoeling? Welkom in Wonderland, een heel bijzonder land. Je zult er gek op zijn, of misschien gek van zijn. Het is voor altijd tijd, voor thee en malligheid. En boerengolf royaal, dat doen we allemaal.
Het bloed indrukwekkend. Het is een prachtig orkest hier in de studio. Het Fries Symfonieorkest dus. Maar we hier er al even hoe. Ik hier de posters ook al even zien letten. Er zijn trouwens jonge mensen die deze posters zelf maken hebben. Maar die voorstelling is natuurlijk meer dan alleen de muziek. Dat verhaal heeft ook al even dien. Het gaat oer Alice voor altijd. En ja, om je heen al die acteurs en dansers. Let je baby herren! En dat is bij Beatrice, want zij regisseert dit zootje ongeregeld of niet? Nou, ze zijn hartstikke zoet. Hier wel, in ieder geval. Ja, ik regisseer. Ja. Wat is het voor stuk eigenlijk? Is het dramatisch of juist een vrolijk stuk of is het van alles wat? Nou, het is vooral een heel vrolijk stuk. Het is gebaseerd op het boek Alice in Wonderland. Dus het heeft een heleboel van de personages die ook in dat boek voorkomen, hebben wij daarin verwerkt. Alleen omdat het al zo'n ongelooflijk oud boek is, hebben wij gemeend dat er wel eens een modernere versie van mocht komen. Dus ze begint niet met een boek in een weiland, maar ze begint op een popconcert. Ah, kijk. Maar het verhaal zelf is nog wel hetzelfde eigenlijk. Dat is min of meer hetzelfde gebleven, ja. Hoe ben je bij dit verhaal kwam? Nou, eigenlijk kwam dat omdat Mechtelt van der Loo naar mij toe kwam. Die hadden een plan. Maar die is van het orkest, hè? Van het orkest, ja, van het Fries Symfonieorkest. En daar zijn we toen mee gaan bomen. En het script wat er was, hebben wij eigenlijk omgegooid, omgevormd. Omdat ik eigenlijk altijd al in mijn hoofd had dat ik een keer iets met Alice in Wonderland wilde doen. En nou ja... Meteen komt er dan. Ja, dit was een hartstikke mooie kans om het zo te doen. En voor de ingewikkeldste manier, hè? Met een orkestgeerwerkje, het wordt opnieuw arrangeerd, het moet ook geschikt gemaakt worden op de moderne tijd, maar ook voor deze club natuurlijk. Ja, klopt. Ik heb een heel creatieve man. En die heeft het script geschreven voor ons. Die heeft het boek gelezen en op basis daarvan heeft hij een script gemaakt. En daar spelen wij nu mee. Wat een ongelooflijk volle tijd in zitten. Want eerst met het spel erin, hè, de teksten en hoe doe je dat al je. En dan vervolgens maar je dat nog fine-tunen met het orkest, neem ik hoor. Ja, dat is best wel een uitdaging. Ik kan met de kinderen natuurlijk op school wel repeteren. En dat doen we ook elke week. Maar met het orkest erbij is het best wel organisatorisch ingewikkeld. Dus dat moet een paar keer in een weekend. Een paar keer op een avond. We gaan in de vakantie ook met z'n allen op school nog een keer repeteren. Maar dat zijn ook hele leuke momenten. Dus dat voelt niet als werken of zo. Dat is gewoon heel erg gezellig altijd. Even naar die Boerman. Hoe vies het ook, Nota? Ja, ik vind het fantastisch. Ik heb vorig jaar ook meegedaan en dan... Nou, ik moest dit jaar weer meedoen, want ik vind het fantastisch leuk om met dit soort projecten bezig te zijn. Een beetje je eigen passies te ontdekken. Heb je veel tekst? Ja, ik heb meer tekst dan vorig jaar en daar ben ik hartstikke blij mee. Jouw carrière zit in de lift. Ja, ik ga langzaam omhoog, klopt. Doe maar dat mooie hotje. Wat voor rol had je nou? Nou, ik ben de viswachter. Ja. En heb jij veel tekst? Nou, niet heel veel, maar ik ben heel leuk. Ja, dat kan ik garanderen. En is het sowieso leuk om mee te doen? Ik heb er zo lang naar uitgekeken. Ik wou het altijd al doen. Dus ik ben hartstikke blij om er nu in te zitten. Nou, en een combinatie van spelen, maar ook muziek. Zo'n groot orkest, dat lijkt me best indrukwekkend. Ik vind het machtig mooi. Ja, nog niet zenuwachtig dus? Een beetje. Waar ga je met opvieren? In de Grudde Hal ook, hè? Ja, in Lindenstein, Beetse Zwaag, gaan wij de hele boel ombouwen, zodat het eruit ziet als een theaterzaal. En daar gaan we spelen. Ja, 2 keer. Op 20 en 21 januari. Succes alvast. Succes! Ja, applaus voor hemzelf! Als jij, frikkige, strenge en ook best wel valse juffrouw Alice eerst alles naar je toe trekt, de teksten schrijft, de titel bedenkt, de tabellen invult en de illustraties inkleurt, denk je dat ik dan nog zin heb in dat allerlaatste klote klusje? Doe dat dan ook maar lekker zelf! Dat zou ik voortaan zeker doen! Girls, please! We zijn hier om te partyen, niet om te presteren. Laat het los. Chill. Drink wat. Ik kan het niet loslaten. Het zit me tot hier en ik stik er bijna in. Je wilt het niet loslaten. Dat is wat anders. Hoe dan, Simone? Ik heb dat zelf toch niet in de hand? Ik ben wie ik ben. Alice, zusje. Je weet dat ik van je hou, maar wie nooit iets loslaat zit vast. En dat dan zeg maar 1 voorbeeld, hè? Oh, dus nu is er opeens van alles mis met me. Dankjewel. Niet alles. Maar wel wat, Alice? Waarom wil jij altijd het hoogste cijfer van de klas halen?
Alice, je moet niet altijd als eerste met je vingertje omhoog zitten. Dat is niet relaxed, joh. Alice, dat is juist een beetje kinderachtig. Alice, je hoeft niet altijd perfect gestreken blouses te dragen. Alice, dat is zelfs een beetje ouderwijn. Alice, je hoeft niet altijd zo op te scheppen over je boekenkennis bij papa en mama. Alice, dat doen alleen peutertjes. Alice, we kunnen ook lezen. Alice, durf je maar uit je comfortzone te stappen. Alice. This way, no catch,
Deze prachtige woorden zijn mijn geschenk aan je. Misschien moet ik het wat verder uitwerken. Daar komt de koningin! Sta op! Sta op! Wat heb ik aan onderdanen die als vloerkleedjes op de grond liggen? Ik prefereer burgers die de belastingen bij elkaar werken. Oh, het is mevrouw de gewezen gravin. Fijn dat je een keer op tijd bent. Een hele fijne dag, majesteit. En heer koning. Dag dames. Dat moet juffrouw Alice zijn. Ik heb van alles over je gehoord. Moet jij niet buigen? Nee hoor. Ik ben oké. Ik ben dus Alice. Aangenaam kennis te maken. Dat zien we nog wel, Alice. Speel je Boerengolf Royaal? Nee, dat heb ik nog nooit gedaan. Nou, jij begint. Maar ik weet helemaal niet wat ik moet doen. Hoor ik daar gelijk al een verliezersmentaliteit? Het idee is dus dat je de egeltjes door de poortjes doet. Hé, hey, egeltje. Zie je dat poortje daar? Als jij daar doorheen gaat, krijg je een verse bak groentesoep. Zelf gekookt. Gedisqualificeerd. Regel 42. Het omkopen van de egels is ten strengste verboden. De belangrijkste regel. Zou het dan niet regel 1 moeten zijn? Alice doet er goed zich niet met interne aangelegenheden te bemoeien. Exie, als jij hier vandaan wilt komen met die lelijke, gepokte rotkop nog op je nek, dan is dit het moment. Bedankt voor het spelen, majesteit. Een hele fijne dag nog. Een studio vol met jonge mensen die spelen, mensen die mijn muziek dwaan binnen. En het gaat alleen nogmaals om deze vaststelling, alles voor altijd. Dit weer Noorderwien, leuk dat je erbij weest. Na je weekend ben we er gewoon weer. En wat mij onbelangrijk, nou je keer jongens.
Love of my life, don't leave me. You've taken my heart and now desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, don't take it away from me, because you don't know what it means to love of my life, you've hurt me. You've taken my heart and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, don't take it away from me, because you don't know what it means to You will remember when this is blown over and everything's on by the way. When I grow older, I will be there at your side to remind you how I still love you. I still love hurry back, please bring it back home to me, because you don't know when it means to me. Oh, love of my life, love of my life. Hey, gitarist op dezelfde kamer, best om een dromen. Er is inspiratie van een gasminer, van de Gorman was een gasveel. Probeer je net een held te wezen, ik schroef een Nike-cream gasnummer. Probeer je er iets aan te maken, de computer is mijn drummer. Mijn grootste succes is de zouder, mijn eigen sfeer en ik voel mezelf. En van de zouderkamer voor te branden, dat blak is van mij het best. Al mijn vrije tijd luidt op de zouder, heel wat jaren, ik jou het aan. Deze kamer kent al mijn geheimen, ze weet wat ik op schreun ha. Ze weet van al mijn schrappen, ze zei de liekest, ze oerzegst. Ik zei daar binnen je niemand te offer, ik zei het kind net. En van een sexy toon had ik verleid. Mijn grootste succes is de zouder, mijn eigen sfeer en ik voel me
van de zomerkamer voor te branden. Dat blok is voor mij het best. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party. Hop, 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 hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Stop, stop, stop. Rocking around the Christmas tree. Let your Christmas spirit ring. Ring, ring, ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the house with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Day, day, day. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Day, day, day. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All the other reindeer used to call him names. They never let poor Rudolph join in reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. Scoot-up-a-dee-ba-dap-a-dee-bop, Rudolph. Scoot-up-a-dee-ba-dap-a-dee-bop, Rudolph. Scoot-up-a-dee-ba-dap-a-dee-bop, Rudolph. Rudolph, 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 Rudolph. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? And how the reindeer loved him as they shouted out with glee. Rudolph the red-nosed reindeer,
nobody guessed it in 100 years or more. Meet a lowland angel likes I've never seen before. She grew up where the sun does run all across the sky. Sweetened her up nice like some strawberry wine. Crown her in my mind, oh my strawberry queen. Myself a king, no blue blood in these veins, just a mountain boy with a dream. But I got caught up in her love like a storm down in the Gulf. The high wind breaks my dogs, the water rusts my lungs. My wave breaks on the rocks for my strawberry queen. I ain't the first to pledge my service to the crown. I know her subjects in the past to let her down. Treasonous fools never come around this town. Or I draw my fist and give them hell and stand my ground for my strawberry queen, for my strawberry queen. So I wrapped a bow around my heart and placed it in a box of cherry wood. I asked her if she could take that box and do it good. She smiled and said she would, oh my strawberry queen. I ain't the first to pledge my service to the crown. I know her subjects in the past to let her down. Treasonous fools never come around this town. Or I draw my fist and give them hell and stand my ground for my strawberry queen, for my strawberry queen.
that I have lived through when I left.